Osman Home heeft alles wat uw huis nodig heeft. Een ongeëvenaarde collectie van meer dan 1000 stoffen, geselecteerd uit de mooiste merken. Bij ons vindt u overgordijnen, plooigordijnen, vouwgordijnen, rolgordijnen en Japanse panelen. Wat u ook zoekt, onze medewerkers helpen u graag met de glimlach verder. Bij Osman Home vindt u gegarandeerd de keuze en afwerking die perfect bij uw interieur past. Zo is er voor elk budget en elke stijl wat wilt. Keukendecoratie, woningdecoratie, opbergartikelen en gereedschap. Kortom, wij bieden een verrassend compleet assortiment van leuke en actuele artikelen voor in en om het huis. Kies uit de merken Schaefer, Hofmans, Verveo, Korkmaz, Fluent, Tak, Royalty Line, Zirve en nog veel meer. Wilt u uw woon- of slaapkamer of uw keuken modern, landelijk of traditioneel inrichten? Zo veelzijdig is het aanbod bij Osman Home. Bovendien bieden we ook een brede waaier aan tapijten. Nergens anders vindt u een aanbod aan tapijten dat attractiever, kleurrijker en trendier is dan de tapijten van Osman Home. Voor elke stijl, leeftijd en kamer, dun of superzacht, het meest voordelige aanbod vindt u bij Osman Home. Kom zeker kijken naar onze aantrekkelijke, volle, plusje knappe matten. Of houdt u liever van leder, klassiek of hedendaags, rond en recht, smal of lang, voor een babykamer of opgroeiende kinderen. Voor elke vloer heeft Osman Home de oplossing in huis. Tevens vindt u ook boksprings, matrassen en alle soorten lattenbodems aan verrassende prijzen bij Osman Home. Comfort, kwaliteit en budget. Osman Home heeft een smaakvol en rijk aanbod als het om nachtrust gaat. Al meer dan 40 jaar heeft Osman Home ervaring in huisdecoratieartikelen. In ons winkelmagazijn vindt u een ruim assortiment meubel- en woonaccessoires aan de scherpste prijzen. Bezoek binnenkort ook onze 1000 vierkante meter nieuwe winkel in het centrum van Antwerpen. Kom eens langs en laat u zelf verrassen door onze kwaliteit en onze onberispelijke dienst na verkoop. Woonartikelen koop je bij Osman Home.